Er zit volgens het Korps Politie Suriname een bepaalde organisatiegraad achter de grote drugsvangst op de Chulzetni-haven. Waarnemend korpschef Roberto Prade gaf dit vandaag aan op een persconferentie. De politieleiding verschafte niet veel informatie over de status van het onderzoek in deze megadrugszaak. Prade wil wel kwijt dat dit de grootste drugsvangst ooit is. Hij gaf verder aan dat het niet gemakkelijk is om de grote boys in de kraag te vatten. Nergens ter wereld is dat het geval, benadrukte de korpschef. De pers is voor nadere informatie naar het Openbaar Ministerie verwezen. Hoofdinspecteur August van Gobbel, waarnemend hoofdbestrijding zware criminaliteit BZC, gaf aan dat deze drugsvangst heel serieus wordt genomen. Wij hebben in elk geval vanaf het begin de zaak opgepakt. Wij hebben een speciaal team gevormd om dit onderzoek te doen. Ondanks het feit dat er bepaalde berichtgevingen verwarrend zijn, blijven we gefocust. Ik mag u zeggen dat wij, behalve dat team dat wij gevormd hebben, ook dagelijks overleg hebben met het Openbaar Ministerie. In deze heb ik persoonlijk contact met de procureur-generaal bij het Hof van Justitie in Suriname. De leiders van het onderzoeksteam, meneer Tarker, die heeft ook dagelijks contact met de officier van Justitie in deze zaak. Wij doen wat wij nu doen, is alle informatie rond deze case rustig, op een rustige manier verzamelen. Wij gaan niet vechten om dingen te doen en wij laten het verwijt worden gemaakt dat wij de zaak niet goed hebben aangepakt. Van Gobbel zei dat het KBS ervoor waakt dat het onderzoeksbelang niet in gevaar wordt gebracht. Dit is onderstreept door de waarnemend korpschef. De in beslag genomen cocaïne is ondertussen officieel door de politie gewogen en het gewicht is ruim 2344 kilo. Prade benadrukt dat er op dit moment geen verdachte is aangehouden. Absoluut niet. Absoluut niet. Absoluut niet. En we hebben daar net gesproken, wij hebben daar geen vat op als sociale media of de formele media, zoals we dat ook wel noemen. Berichten de eter en willen spelen. Het is jullie keuze om dat te doen. Wij geven aan dat wij in deze case, ja, deze specifieke case, nog niemand hebben aangehouden. We hebben een aantal mensen al vermoord. Ja, maar niemand heeft de status van verdachte gekregen. We zijn bezig de zaken, de informatie te verzamelen. Dat is wat we doen. Wij hebben die namen in de pers gelanceerd dat we meneer X of mevrouw E hebben aangehouden. Ja, houdt u daar nu rekening. Wij als politie bestrijden zware criminaliteit, volgen ook wat er gebeurt, ja, in de media. Wij, terwijl wij, laat maar u zeggen aan het begin van het onderzoek, day one, terwijl wij nog bezig waren voorbereidingen te treffen om richting het westen te gaan, om daar het onderzoek voort te zetten, werden we al geconfronteerd met een bepaalde naam en een bepaalde aanhouding en dan een inzending. Dat is niet in onze opdracht gebeurd. Hoofdinspecteur Van Gobbel en daarvoor waarnemend korpschef Prade. Zij spraken vanmorgen op een persconferentie over de grote partij drugs die op 8 januari is onderschept op de Nieuwe Haven.